أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين हम इस बात पर यकीन और ईमान रखते हैं En hebben er het volste vertrouwen in dat als er ooit een volmaakt mens op deze wereld is geweest, dan was het Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Nog voor hem was er een mens zo volmaakt als hij, nog zal er ooit na hem één zijn. De hoogste normen bij het vervullen van de plichten jegens Allah de Almachtige, het nakomen van de rechten die de mensheid toekomen en het tonen van elke nobele, morele eigenschap en elk voortreffelijk menselijk kenmerk, werden allemaal perfect belichaamd in de persoon van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Welke morele eigenschap men ook in overweging neemt, de hoogst mogelijke norm daarvan was in hem te vinden. Een norm die geen enkel ander mens bezat, nog nu bezit, nog ooit zal bezitten. Onder deze nobele kwaliteiten en kenmerken behoort de kwaliteit van nederigheid en zachtmoedigheid, waarvan het meest volmaakte voorbeeld te vinden was in de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij adviseerde zijn volgelingen ook consequent dat een gelovige er altijd naar moet streven om de eigenschap van nederigheid een vast onderdeel van hun leven te maken. Allah de Almachtige droeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op om deze verheven morele eigenschap in de heilige Koran te verkondigen met de woorden: zeg, ik ben slechts een mens zoals jullie. Ondanks het feit dat Allah de Almachtige hem de status van de profeet, die de definitieve en volmaakte wet bracht, had verleend, werd hem toch opgedragen te verkondigen: zeg dat ik een mens ben en een nederige man. In dit verband zal ik enkele ahadith en fragmenten uit de geschriften van de beloofde Messias a.s. presenteren, die de manifestatie van deze morele eigenschap bij verschillende gelegenheden aantonen. De beloofde Messias a.s. zegt: er bestaat geen voorbeeld in de wereld van een volmaakt mens groter dan onze edele profeet sallallahu alaihi wasallam. Nog kan er ooit één zijn tot de dag des oordeels. Merk dan op dat, ondanks dat hem wonderen van macht en gezag waren geschonken, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam altijd vergezeld ging door de geest van dienstbaarheid aan God. Hij bleef een nederige man en een nederige dienaar en verklaarde herhaaldelijk: ik ben slechts een mens zoals jullie. Zozeer zelfs dat in de verklaring van de eenheid van God hij de erkenning van zijn dienstbaarheid tot een essentieel onderdeel maakte, zonder welke een moslim niet eens moslim kan blijven. Denk er diep over na en denk er nog eens over na. Wanneer de levenswijze van de volmaakte gids ons leert dat, zelfs na het bereiken van de hoogste rang van nabijheid tot God, hij nooit de erkenning van dienstbaarheid heeft opgegeven,
dan is het voor ieder ander, zelfs maar dergelijke gedachten of ideeën in zijn hart koesteren, volkomen zinloos en betekenisloos. De beloofde Messias ﷺ stelt verder: men moet leeg gepraat, arrogantie en hoogmoed vermijden. En men moet nederigheid en hoffelijkheid aannemen. Kijk, een voorbeeld van de nederigheid en hoffelijkheid van de heilige profeet ﷺ, die werkelijk de grootste van allen was en de meest eerbiedwaardige, is te vinden in de heilige Koran. Er staat geschreven dat er een blinde man kwam om de Koran te bestuderen bij de heilige profeet ﷺ. Op een dag waren de edelen van Mekka en de leiders van de stad rond de heilige profeet ﷺ verzameld. En hij was met hen in gesprek. Omdat hij zo in beslag werd genomen door het gesprek, bracht de daaruit voortvloeiende vertraging de blinde man ertoe op te staan en weg te gaan. Dit was een onbeduidende zaak, maar Allah de Almachtige openbaarde hierover een surah. Hierop ging de heilige profeet ﷺ naar zijn huis, bracht hem terug en spreidde zijn eigen gezegende mantel uit, waarop hij hem liet plaatsnemen. Het essentiële punt is dat het de plicht is van die mensen in wier harten de grootsheid van Allah woont, om nederig te zijn en nederigheid te tonen, want zij beven en sidderen voortdurend van de zelfgenoegzaamheid van God de Almachtige. Dit is dus niet louter een op zichzelf staand incident dat in de heilige Koran wordt vermeld of door de beloofde Messias ﷺ wordt verteld. Het is veeleer een les die ons wordt bijgebracht, dat de heilige profeet ﷺ het perfecte voorbeeld voor jullie is. Als u werkelijk beweert van hem te houden, dan moet u ook ernaar streven de hoogste normen van nederigheid en zachtmoedigheid te bereiken. Bij een gelegenheid, terwijl hij de aandacht van een gelovige vestigde op de realiteit van nederigheid en het handelen daarnaar, zei de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, zoals overgeleverd door Hazrat ibn Abbas: elk mens heeft 2 kettingen aan zijn hoofd. De ene ketting reikt naar de hemel en de andere reikt naar de aarde. Wanneer een dienaar zich nederig en zachtmoedig opstelt, heft de engel die de hemelse ketting vasthoudt hem omhoog. Met andere woorden, wanneer een persoon zich in nederigheid verlaagt, verleent Allah de Almachtige hem een verheven rang. Maar wanneer hij trots en opstandigheid aanneemt, trekt de aardse ketting hem naar beneden. De daden van de arrogante persoon zijn niet langer aanvaardbaar. In de ogen van Allah de Almachtige is hij diep gevallen, neergeworpen op de aarde. In een andere overlevering van Hazrat ibn Abbas staat: wanneer een dienaar zich nederig opstelt, verheft Allah de Almachtige hem tot de 7e hemel. Daarom, als we verlangen om nabijheid tot Allah de Almachtige te bereiken, is nederigheid een uiterst essentiële eigenschap voor dat doel. Er wordt overgeleverd van Hazrat Abu Huraira radiyallahu anhu dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: liefdadigheid vermindert op geen enkele manier de rijkdom. En Allah verrijkt een persoon door vergeving alleen in eer. Dat wil zeggen, vergeving vergroot de eer van een persoon. En niemand neemt nederigheid aan ter wille van Allah zonder dat Allah hem in rang verheft. Dit zijn dus de fundamentele principes die voor een gelovige zijn uiteengezet. Liefdadigheid, sadqa en financiële opoffering verminderen de rijkdom niet. Integendeel, ze vergroten deze. Verwijder daarom uit jullie harten de misvatting dat financiële opoffering uw rijkdom zal doen afnemen. Vergeving en het door de vingers zien van fouten ontnemen je geen eer. Integendeel, ze schenken je eer. Als mensen deze realiteit werkelijk zouden begrijpen, dan zouden vele sociale geschillen en conflicten in de wereld worden opgelost. Toen zei hij: door nederigheid aan te nemen, verheft Allah de Almachtige een persoon. Hoe meer iemands nederigheid toeneemt, hoe hoger de rang die u door Allah de Almachtige zal worden geschonken. Wat waren de normen van nederigheid die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor zichzelf stelde? Er wordt overgeleverd van Hazrat Anas bin Malik dat een man zich eens tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam richtte en zei: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, o onze leider en de zoon van onze leider, o beste onder ons, zoon van de beste onder ons. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: mensen, eis gerechtigheid voor uzelf, opdat Satan u niet misleidt.
Ik ben Mohammed bin Abdullah, zoon van Abdullah, de dienaar van Allah en zijn boodschapper. Ik zweer bij God, ik wil niet dat jullie mij verheffen boven de rang die Allah mij heeft toegekend. Zo bewees hij ook de verklaring die Allah de Almachtige hem opdroeg te doen door zijn praktische voorbeeld. Een ander voorbeeld van zijn extreme nederigheid is te vinden in een hadith. Hazrat Abu Huraira zegt: ik hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeggen: niemand zal het paradijs binnengaan alleen vanwege zijn daden. De metgezellen vroegen: zelfs u niet, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam? Hij antwoordde: zelfs ik niet, tenzij Allah mij met zijn genade en barmhartigheid omhult. Daarom, wat u ook doet, doe het dan perfect. En verricht ze omwille van het bereiken van nabijheid tot God. En niemand van jullie mag ooit de dood wensen. Als iemand rechtschapen is, misschien kan hij dan doorgaan met vooruitgang in rechtschapenheid. En als hij zondig is, kan hij zich misschien bekeren en het ongenoegen van Allah de Almachtige goedmaken. In een andere overlevering zegt Hazrat Abu Sa'id Khudri: men moet de armen en behoeftigen liefhebben. Want ik hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in zijn smeekbeden zeggen: O Allah, houd mij in leven als een arme man, laat mij sterven als een arme man, en verhef mij in het gezelschap van de armen. Hazrat Abdullah bin Abi Awfa vertelt: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was voortdurend bezig met het gedenken van God en hield zich niet bezig met zinloze zaken. Hij verlengde zijn gebeden en verkortte de preek. Hij vond het nooit verwerpelijk om naast een weduwe of een arme te wandelen, of om in hun behoeften te voorzien. Zo groot was zijn nederigheid. Zijn normen voor aanbidding waren inderdaad hoog, maar zijn nederigheid was zodanig dat hij alle tijd geduld en aandacht aan elke arme of weduwe die met hem wilde spreken zou geven. Hazrat Anas bin Malik vertelt: zelfs een dienstmeisje onder de vrouwen van Medina kon de hand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nemen en hem meenemen waarheen zij maar wilde om haar te helpen met haar moeilijkheden. Er wordt overgeleverd van Hazrat Anas dat een vrouw die leerproblemen had, zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik heb iets van u nodig. Hij antwoordde: O moeder van die en die, neem me mee door welke straat je maar wilt en ik zal je helpen. Vervolgens ging hij met haar mee langs een pad, totdat zij haar probleem voorlegde en het werd opgelost. In sommige overleveringen wordt vermeld dat deze vrouw Zafar heette en dat zij een dienstvrouw was van Hazrat Khadija radiyallahu anha. Ze had een eenvoudig karakter en had misschien leerbehoeften. Soms zijn er mensen die dingen niet kunnen begrijpen of bepaalde zaken niet kunnen bevatten. Het was niet zo dat ze, God verhoede het, volledig intellectueel beperkt was, maar ze was eerder van een eenvoudige aard. Desondanks hield de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam rekening met haar gevoelens. In een andere overlevering zegt Adi bin Hatim: ik vertrok om de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam te ontmoeten en bereikte Medina. Ik ging de moskee binnen en stelde me voor aan de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam en begroette hem met de vredesgroet. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: wie ben je? Ik antwoordde: ik ben Adi bin Hatim. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond op en begon hem naar zijn huis te begeleiden. Onderweg kwam een bejaarde vrouw naar ons toe en sprak lang met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over haar noden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef daar voor haar staan. Adi zegt: ik zei tegen mezelf: deze man kan geen koning zijn. Koningen blijven niet zo staan voor arme mensen. Koningen bezitten geen zulke voorbeeldige moraal. Toen nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam me mee naar zijn huis en pakte een dik kussen en legde het voor mij neer, terwijl hij zei: ga hierop zitten. Er was een kussen in zijn huis, dus gaf hij dat aan de gast. Ik antwoordde: u zou op dit kussen moeten zitten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: nee, ga jij maar zitten. Uiteindelijk ging ik erop zitten, terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op de grond ging zitten. Ik dacht bij mezelf: dit is zeker niet de manier van koningen. Dit is de manier van doen van een uiterst nederig persoon.
Hij toonde liefde en nederigheid zelfs tegenover kinderen en was de eerste die hen begroette. Hazrat Anas vertelt dat wanneer de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam de Ansar bezocht, hij hun kinderen begroette, zijn hand over hun hoofden liet gaan en voor hen bad. Hazrat Ibn Mas'ud vertelt dat er eens een man voor de profeet sallallahu alaihi wasallam werd gebracht en terwijl hij met hem sprak, was de ontzag voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo groot dat de schouders van de man begonnen te trillen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen hem: wees gerust, ik ben geen koning. Ik ben slechts de zoon van een vrouw die vroeger gedroogd vlees at. De beloofde Messias alayhi salam zei: kijk, de successen van onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren zodanig dat dergelijke successen niet te vinden zijn bij enige van de voorgaande profeten. Maar naarmate God hem nog meer succes schonk, werd hij des te nederiger. Er is een voorval opgetekend dat eens een man werd opgepakt en naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd gebracht. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem aankeek, beefde hij en hij was doodsbang. Toen hij dichterbij kwam, vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem heel zacht en vriendelijk: waarom ben je zo bang? Ik ben tenslotte ook een mens zoals jij en ik ben de zoon van een vrouw. Hij stond ver boven alle uiterlijke schijn en vertoon. En dit blijkt vooral uit het verslag van zijn migratie naar Medina, dat we al vele malen hebben horen vertellen. Er wordt verteld dat toen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam in Medina aankwam, de moslims, toen ze het nieuws hoorden, opsprongen en zich haasten om hun wapens op te nemen, om hem op de vlakte van Harra te verwelkomen. Hij sloeg met hen rechtsaf en streek met hen neer in de wijk van Banu Amr bin Auf. En dit was op een maandag in de maand Rabiul Awwal. Hazrat Abu Bakr stond op om de mensen te ontvangen, terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam rustig zat. Degenen onder de Ansar die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nog niet hadden gezien, kwamen naar voren en begonnen hun groeten aan te bieden aan Hazrat Abu Bakr, totdat de zon op de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam scheen. Hazrat Abu Bakr stond op en gaf hem schaduw met zijn mantel, en pas toen herkenden de mensen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het wordt verteld door Hazrat Ibn Abbas dat hij Hazrat Omar hoorde op de preekstoel staan en zeggen: ik hoorde de profeet sallallahu alaihi wasallam zeggen: overdrijf niet in het prijzen van mij, zoals de christenen overdreven in het prijzen van de zoon van Maria. Ik ben slechts Allahs dienaar. Zeg dat hij zijn dienaar en zijn boodschapper is. Evenzo vertelde Ali bin Hassan van zijn vader: heb ons lief omwille van de liefde voor de islam. Want de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen mij: verhoog mijn rang niet boven wat juist is, want Allah maakte mij tot zijn dienaar voordat hij mij tot zijn boodschapper maakte. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei dat men hem moest liefhebben omwille van de islam. Mutarrif vertelde dat zijn vader hem had gezegd: ik ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam als deel van een delegatie van Banu Amr. We zeiden: u bent onze meester. Hij antwoordde: de meester is Allah, gezegend en verheven. We zeiden: u bent de meest voortreffelijke onder ons in deugdzaamheid en de grootste onder ons in welwillendheid. Hij zei: zeg wat je te zeggen hebt en laat Satan je niet aanmoedigen. Zo groot was de diepte van zijn nederigheid. Hij hield hen onmiddellijk tegen en zei: laat dit alles terzijde. Dergelijke gevoelens kunnen in jullie opkomen en kunnen blijven hangen. Geef aan waarom jullie hierheen zijn gekomen en spreek niet op deze ijdele manier over mij. Ook al konden de lovende woorden die over hem werden gebruikt inderdaad aan hem worden toegeschreven. Hazrat Rabia bin Mawbid ibn Afra zei: op de avond van mijn bruiloft kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam binnen en ging op mijn bed zitten, net zoals u nu bij mij zit. Ze zei het tegen de persoon aan wie ze het vertelde. Op dat moment begonnen enkele van onze jonge meisjes op de trommel te slaan
en zongen de lof van mijn voorvaderen die waren gesneuveld in de slag bij Badr. En tijdens deze versen zong een van de meisjes: onder ons is een profeet die weet wat morgen zal brengen. Hij zei onmiddellijk: laat dat maar en zing wat je eerder zong. Deze woorden zijn verkeerd, dat ik het onzichtbare ken. De kennis van het onzichtbare behoort alleen aan Allah toe. Hazrat Abdullah vertelde van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat hij zei: niemand mag zeggen dat ik superieur ben aan Jona, zoon van Amittai. Ondanks dat hij superieur was, verbood hij dergelijke vergelijkingen en toonde de diepste nederigheid. Evenzo vertelt Hazrat Anas ibn Malik dat een man voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verscheen en zei: o beste van de schepping. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: dat was Abraham alayhi salam. Hij was ongetwijfeld Khairul Bariya, de beste van de schepping, en de meest verheven onder alle geschapen wezens, de meest verheven onder alle profeten ook. Maar met de grootste nederigheid schreef hij die titel toe aan de profeet Abraham alayhi salam. Een ander voorbeeld van zijn nederigheid is vastgelegd in de overlevering van Hazrat Umar ibn al-Khattab, die zei: op een keer riep een man 3 keer naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En elke keer antwoordde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: ik ben hier, ik ben hier. Labbaik, labbaik. En toen bijna heel Arabië onder zijn vlag was gebracht, verrichtte deze overwinnaar van Arabië de Hajj in het gezelschap van meer dan 100.000 metgezellen. Maar zo groot was zijn nederigheid bij die gelegenheid, dat, zoals Hazrat Anas bin Malik vertelt, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Hajj verrichtte op een gewoon rijdier met een eenvoudig zadelkleed, dat niet meer waard was dan 4 dirham. En zelfs dat niet, want het was nog minder waard dan dat. Het was een heel eenvoudig doek. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam smeekte: o Allah, een hajj waarin er geen uiterlijk vertoon is, noch verlangen naar roem. De beloofde Messias sallam, ter lof en verheerlijking van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, spreekt over zijn namen. Hij zegt: de naam Ahmad is de manifestatie van Jamal. En in tegenstelling hiermee, de naam Mohammed is de manifestatie van Jalal. De reden hiervoor is dat in de naam Mohammed de eigenschap besloten ligt de geliefde te zijn. Dat wil zeggen, de geliefde van Allah de Almachtige. Want het bezitten van alle prijzenswaardige voortreffelijkheden en het bezitten van uiterste schoonheid en alle volmaakte prijzenswaardige voortreffelijkheden vereist pracht, grootsheid, ontzag en glorie. Dat wil zeggen, hij bezit alle volmaakte deugden. Dit gebeurt alleen wanneer de Jalal van Allah de Almachtige op een persoon neerdaalt en een mens dit uitdrukt en ook de verheven status hierin tot uitdrukking komt. Maar inherent aan de naam Ahmed is de eigenschap om verliefd te worden. Want iemand prijzen vereist nederigheid, de onderdanigheid van een liefhebber en zachtmoedigheid. Dit wordt waarlijk een Jamali-toestand genoemd, omdat het vervuld is van een diepe liefde. En deze toestand vereist nederigheid en zachtmoedigheid. Onze heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was buitengewoon beminnelijk, wat vereist wordt door de naam Mohammed. Dat wil zeggen, hij was de geliefde van God de Almachtige. Want Mohammed zijn, waarin alle prijzenswaardige voortreffelijkheden zijn vervat, is wat de toestand tot stand brengt van buitengewoon beminnelijk zijn. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bezat ook de beste eigenschappen van een liefhebber van God en de mensheid, die de naam Ahmed vereist. Dat wil zeggen, de naam Ahmed vereist dat hij het vermogen bezit om lief te hebben. Want het is essentieel dat Hamid, namelijk degene die prijst, ook Mohib moet zijn, degene die lief heeft. Een mens kan iemand alleen echt en volmaakt prijzen wanneer hij verliefd is. Nee, sterker nog, hij is hartstochtelijk verliefd.
En om een liefhebber en een mohib te zijn, moet men onderdanig en nederig zijn. Om hartstochtelijk verliefd te zijn, moet men nederigheid tonen. Men kan niet hartstochtelijk verliefd worden door simpelweg zijn ontzag en invloed te laten gelden. Dit is precies de Jamali-toestand die nodig is om de essentie van Ahmadiyya te realiseren. De geliefdheid die inherent was aan de naam Mohammed manifesteerde zich via de metgezellen. Wat betreft degenen die beledigend en opstandig waren, heeft de jalal van het geliefd zijn bij God hen onderworpen. Aangezien de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de geliefde van God was, manifesteerde hij zijn jalal en dit manifesteerde zich via de metgezellen, waardoor de vijand werd vernietigd. Om dit verder uit te leggen, zegt de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam op een bepaald moment: er schuilt een geheim in de gezegende namen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Mohammed en Ahmed bevatten elk hun eigen voortreffelijkheden. De naam Mohammed vereist kenmerken van glorie en majestueuze grootheid, omdat de naam betekent degene die enorm wordt geprezen. En het is het kenmerk van degene die geliefd is, omdat degene die geliefd is geprezen wordt. Daarom vereist dit kenmerken van glorie en majesteit. Op dezelfde manier draagt de naam Ahmed van nature de eigenschappen van een liefhebber in zich, omdat de liefhebber degene is die lof brengt. Zoals de naam Mohammed in zijn majesteit en hoedanigheid van geliefde verlangt naar glorie en grootsheid, zo verlangt de naam Ahmed in zijn liefdevolle en toegewijde pracht naar nederigheid en zachtmoedigheid. Deze tweede naam, Ahmed, manifesteert de eigenschap van nederigheid en zachtmoedigheid. Het onderliggende geheim in deze namen is dat het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in wezen in twee delen is verdeeld. Ten eerste was er zijn leven in Mekka, dat een periode van 13 jaar besloeg. Het tweede deel van zijn leven bracht hij door in Medina, dat 10 jaar duurde. Tijdens zijn leven in Mekka zien we een manifestatie van zijn naam Ahmed. Gedurende deze tijd hield de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich bezig met huilen en wenen voor God de Almachtige, dag en nacht, en bracht hij zijn tijd door met een zoeken naar goddelijke hulp en in gebed. Dit was een tijd van extreme nederigheid en zachtmoedigheid, hoewel deze toestanden ook daarna bleven bestaan, maar op dat moment kwamen alleen deze kenmerken tot uiting. Iedereen die zich ten volle bewust is van de wijze waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn leven in deze periode leidde, weet dat geen enkele geliefde ooit zo vurig heeft gehuild en geweend op zoek naar zijn geliefde als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deed tijdens zijn leven in Mekka. En niemand zal ooit in staat zijn om hem in dit opzicht te evenaren. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam geeft het voorbeeld van hoe de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam uitdrukte dat hij verloren was in zijn liefde voor God de Almachtige. Hoewel dit zijn toestand gedurende zijn hele leven was, was dit vooral het kenmerk van die periode in zijn leven. Deze kreten van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren dan ook niet voor zijn eigen ziel, maar vanwege zijn heldere kennis van de toestand van de wereld. De aanbidding van God was volledig verdwenen. De ziel van de innerlijke aard van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd doordrongen door een geloof in Allah de Verhevene, wat in hem vreugde en genot deed opbloeien. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verlangde van nature ernaar om de wereld ook met dit plezier en deze vreugde te vullen. Maar toen hij een blik op de wereld wierp, ontdekte hij dat hun vermogens en aard op vreemde wijze waren vervormd. En er waren vele moeilijkheden en ontberingen in het verschiet. Kortom, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam huilde en weende over deze toestand van de wereld. En hij deed dat in zulke mate dat hij bijna zijn leven had verloren. Hiernaar verwijzen de volgende woorden van Allah de Almachtige: misschien zult gij uzelf tot de dood toe bedroeven, omdat zij niet geloven. Dit was het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waarin hij nederig smeekte om goddelijke genade en barmhartigheid, een leven dat een manifestatie was van zijn naam Ahmed. Gedurende deze periode was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verzonken in diepe contemplatie. De gevolgen van deze contemplatie en dit gebed werden duidelijk tijdens zijn leven in Medina, toen de naam Mohammed zich manifesteerde. De eerste periode van zijn leven was zijn leven als een manifestatie van de naam Ahmed, en zijn leven in Medina was een manifestatie van de schittering van zijn naam Mohammed. Zoals eerder vermeld, was het ook door de metgezellen dat de vijand werd vernietigd, zoals blijkt uit het volgende vers. En zij baden om overwinning, en als gevolg daarvan kwam elke hoogmoedige vijand van de waarheid ten val. Tijdens zijn leven in Medina, toen de vijand fel werd, was het op dat moment dat de kenmerken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met de naam Mohammed zich openbaarden, en elke vijand werd geruïneerd en vernietigd. En zij baden om overwinning, en als gevolg daarvan kwam elke hoogmoedige vijand van de waarheid ten val. Zij baden tot Allah om overwinning, en als gevolg daarvan schonk Allah de Almachtige hen de overwinning op de vijand, en schonk de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de overwinning op zijn vijanden en vernietigde hen.
In een ander geval zegt de beloofde Messias ﷺ, daarom in verschillende gevallen waar de nederigheid en bescheidenheid van de heilige profeet ﷺ de hoogten van volmaaktheid lijken te bereiken, lijkt het erop dat hij in gelijke mate werd ondersteund en verlicht door de steun en het licht van de Heilige Geest. De toestand van de daden en handelingen van onze edele profeet ﷺ toont dit duidelijk aan. In feite is de sfeer van zijn licht en zegeningen zo uitgestrekt dat zijn manifestatie en weerspiegeling zich tot in alle eeuwigheid uitstrekken. Dit voorbeeld zal voor altijd zichtbaar zijn. Als zodanig wordt alle overvloed en genade van de Almachtige God die in deze tijd wordt neergezonden, ontvangen door gehoorzaamheid en onderwerping aan niemand anders dan de heilige profeet ﷺ. Ik zeg en verkondig oprecht op basis van mijn eigen ervaring dat niemand ware deugd kan beoefenen, het welbehagen van de Almachtige God kan bereiken en het geluk hebben om de goddelijke gunsten, zegeningen, inzichten, waarheden en visioenen te ontvangen, die worden geschonken aan iemand die zijn ziel tot in de hoogste graad zuivert, totdat hij zich verliest in onderwerping aan de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam. Het bewijs hiervoor is te vinden in het woord van de Almachtige God zelf. Zeg, als jullie Allah liefhebben, volg mij dan zal Allah jullie liefhebben. Ik ben een praktisch en levend bewijs van deze bewering van God de Almachtige. De beloofde Messias ﷺ zegt dat hij een praktische manifestatie is van deze bewering. Vanwege zijn liefde voor de heilige profeet ﷺ, waardoor hij de zegeningen van Allah de Almachtige ontving. Herken mij aan de hand van de kenmerken die de heiligen en de geliefden van de Almachtige God vertegenwoordigen, zoals vastgelegd in de heilige Koran. Dus de edele profeet ﷺ bezat zo'n volmaakte moraal, dat zelfs als een oude dame zijn hand vastpakte, de heilige profeet ﷺ daar zou blijven en aandachtig naar haar zou luisteren. En totdat zij hem zou verlaten, zou hij haar niet verlaten. In een overlevering worden de nederigheid en eenvoud van de heilige profeet ﷺ op de volgende manier beschreven. Hazrat Anas bin Malik vertelt dat de heilige profeet ﷺ zieken bezocht, begrafenisstoeten bijwoonde, op een ezel reed, ook al werd dit beschouwd als een zeer gewoon vervoermiddel, en de uitnodiging van een slaaf aannam. Op de dag van Banu Qurayza reed hij op een ezel, waarvan de teugels waren gemaakt van touw, vervaardigd uit de schors van de dadelpalm, en waarvan het zadel eveneens was gemaakt van dadelpalmvezel. Met andere woorden, het was uiterst eenvoudig en bescheiden. In een andere overlevering verklaarde Hazrat Osman tijdens een preek: bij Allah, wij verbleven in het gezelschap van de heilige profeet ﷺ. Zowel tijdens reizen als wanneer we thuis verbleven. De heilige profeet ﷺ bezocht onze zieken, begeleidde onze begrafenissen en bleef bij ons in alle omstandigheden en bij alle zaken. Evenzo vertelt Hazrat Abu Huraira dat de heilige profeet ﷺ zei: als ik zou worden uitgenodigd om te eten van een voorpoot of een achterpoot van een schaap, zou ik de uitnodiging zeker aannemen. En als de voorpoot of de hoef van een schaap mij als geschenk zou worden gestuurd, zou ik het zeker aannemen. Zelfs een uitnodiging voor iets heel eenvoudigs of een bescheiden geschenk zou door de heilige profeet ﷺ worden aanvaard. Hazrat Anas bin Malik vertelt: op een dag werd de heilige profeet ﷺ uitgenodigd voor een maaltijd bestaande uit gerstebrood en gerijpt vet. En hij nam de uitnodiging graag aan. In een andere overlevering wordt de eenvoud van de maaltijden van de heilige profeet ﷺ als volgt beschreven. Hazrat Anas bin Malik vertelt dat op een dag een kleermaker de heilige profeet ﷺ uitnodigde voor een maaltijd die hij had bereid. Hazrat Anas bin Malik zegt: ik vergezelde de heilige profeet ﷺ naar die maaltijd. Brood en een bouillon met stukjes kalebas en stukjes vlees werden voor de heilige profeet ﷺ neergezet. Ik zag de heilige profeet ﷺ in de kom zoeken naar stukjes kalebas en het vlees opzij laten liggen. Hazrat Anas zegt: vanaf die dag begon ik kalebas te eten en ervan te houden. Hier wil ik ook graag iets zeggen tegen onze gasten. Want hier zit ook voor hen een les in. Tijdens de Jalsa-dagen, vooral in de lange, klagen sommige mensen af en toe dat ze geen aardappelen zouden moeten krijgen, maar alleen het vlees. Houd daarom altijd het voorbeeld van de heilige profeet ﷺ in gedachten. Het eten wordt bereid volgens de juiste maat en hoeveelheid. Dus men moet nemen wat er beschikbaar is en eten wat er ook wordt aangeboden, of het nu groenten of vlees is, en het met tevredenheid eten. Een ander voorbeeld dat de aandacht van de heilige profeet ﷺ voor de gevoelens van anderen
en zijn nederigheid aantoont, is te vinden in de volgende overlevering. Hazrat Jabir bin Abdullah vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de hand van een melaatse vastpakte en hem uit dezelfde kom liet eten als hij zelf. Toen zei hij: eet in de naam van Allah en stel je volledig vertrouwen in hem. Evenzo vertelt Hazrat Osama bin Zaid dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op een ezel reed, bedekt met een mantel gemaakt van fadak. En hij zette Hazrat Osama bin Zaid achter zich. Hij maakte zich geen zorgen over wie er wel of niet bij hem zat. Hazrat Abdullah bin Abbas vertelt dat op de dag van het offer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Fadl bin Abbas achter zich op de rug van zijn kameel plaatste. Evenzo vertelt Hazrat Anas dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka binnenkwam, mensen naar voren kwamen om hem te aanschouwen. Vanwege zijn nederigheid hield hij zijn gezegende hoofd zo ver gebogen dat het bijna het zadel van zijn kameel raakte. Omringd door de mensen en ondanks de overwinning en het grote aantal moslims, was zijn gezegende baard in nederigheid zo ver gebogen dat deze het zadel raakte, of bijna het zadel raakte. Op dat moment zei hij: O Allah, waarlijk, het echte leven is het leven in het hiernamaals. Een aspect van zijn rechtvaardigheid, eerlijkheid, nederigheid en zachtmoedigheid was dat hij Osama achter zich liet zitten, de zoon van zijn vrijgelaten slaaf, Zaid bin Haritha, ondanks de aanwezigheid van de leiders van de Quraysh en de zonen van Banu Hashim. De beloofde Messias al-Islam zegt: de verheerlijking die wordt geschonken aan de bijzondere dienaren van God de Almachtige, wordt gekenmerkt door nederigheid, terwijl de verheffing van Satan gepaard gaat met arrogantie. Dat wil zeggen, er zit trots in vervat. Let op hoe onze edele profeet sallallahu alaihi wasallam zijn hoofd boog en zich neerwierp bij de verovering van Mekka, op precies dezelfde manier als hij zich placht te buigen en neer te werpen, tijdens de dagen van ontbering en beproeving. Toen hij in datzelfde Mekka op alle mogelijke manieren werd tegengewerkt en aan vervolging werd onderworpen. Toen hij nadacht over de toestand waarin hij die stad had verlaten en de toestand waarin hij nu was teruggekeerd, werd zijn hart vervuld van dankbaarheid jegens Allah en hij wierp zich neer in aanbidding. Er wordt vermeld in een overlevering die is verteld door Abdullah bin Mas'ud: op de dag van de slag van Badr werd er 1 kameel toegewezen voor elke 3 mannen onder ons. Hazrat Abu Lubaba en Hazrat Ali werden gekoppeld aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen het de beurt was aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om te wandelen, zeiden de 2 metgezellen: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wij zullen in uw plaats wandelen. Blijf alsjeblieft op de kameel zitten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: jullie zijn niet sterker dan ik in het wandelen, noch heb ik minder behoefte aan beloning dan jullie beiden. In een andere overlevering wordt verteld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ooit met zijn metgezellen op reis was en de opdracht gaf een geit klaar te maken voor de maaltijd. Iemand zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik zal hem slachten. Een ander zei: ik zal hem vullen. Een derde zei: ik zal hem koken. Daarop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: en het verzamelen van het brandhout zal mijn verantwoordelijkheid zijn. De metgezellen zeiden: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wij zijn hiertoe in staat namens u. De heilige profeet antwoordde: ik weet dat jullie dit voor mij kunnen doen, maar ik wil mij niet onderscheiden onder jullie. Want Allah de Almachtige heeft er een hekel aan dat een dienaar naamsbekendheid zoekt onder zijn metgezellen. Vervolgens stond hij op en begon zelf het brandhout te verzamelen. Er was nauwelijks een gelegenheid waarin de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet op opmerkelijke wijze zijn nederigheid toonde. In een andere overlevering vertelt Aswad dat hij Hazrat Aisha radiyallahu anha vroeg wat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam thuis placht te doen. Zij antwoordde: hij hield zich bezig met het dienen van zijn gezin. Dat wil zeggen, hij hielp hen met hun huishoudelijke taken. En wanneer het tijd was voor het gebed, ging hij naar buiten om te bidden. Hierin schuilt dus een les voor die mannen die volledig weigeren te helpen in huishoudelijke zaken, waardoor er klachten ontstaan van hun vrouwen. Evenzo vertelt Hisham bin Urwa van zijn vader dat een man eens aan Hazrat Aisha vroeg of de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam thuis ook werk verrichtte. Zij antwoordde: ja. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam repareerde zijn eigen schoenen, naaide zijn eigen kleren en werkte in zijn huis, net zoals ieder van jullie in zijn huis werkt. Dit maakt ook duidelijk dat de metgezellen in navolging van het nobele voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hun vrouwen hielpen met huishoudelijke taken.
Het moet echter ook duidelijk blijven dat de primaire verantwoordelijkheid voor de zorg van het huishouden bij de vrouw ligt. En dit mag niet verkeerd worden begrepen als dat vrouwen worden vrijgesteld van hun eigen verantwoordelijkheden. Niettemin blijft het de plicht van de mannen om hen te helpen en te ondersteunen. Evenzo vermeldt een andere overlevering van Qasim dat Hazrat Aisha werd gevraagd welk werk de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam thuis deed. Zij antwoordde: hij was slechts een mens onder de mensen. Hij stofte zijn eigen kleren af, melkte zijn eigen geit en deed zijn eigen werk zelf. Een andere overlevering van Hazrat Abu Borda voegt hieraan toe dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wollen kleding droeg, zijn eigen dieren vastbond en persoonlijk ging hij informeren naar en zijn gasten eren. Hij bood hen zelf gastvrijheid aan. Hij droeg allerlei soorten kleding, zelfs grove en ruwe kledingstukken, en zijn kleding werd gekenmerkt door eenvoud. Hazrat Amir bin Rabia vertelt dat een man zei: ik vergezelde eens de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op weg naar de moskee. Tijdens de reis brak de riem van zijn sandaal, dus ik pakte het op om hem te repareren. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nam de sandaal terug uit mijn hand en zei: dit is een voorkeursbehandeling en ik houd niet van voorkeursbehandeling. Hassana bin Khalid en Sawa bin Khalid radiyallahu anhuma vertellen dat zij beiden in de aanwezigheid kwamen van de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, terwijl hij bezig was met het repareren van een muur of bezig was met onderhoudswerkzaamheden in een van zijn huizen. Zo voerde hij zelf werkzaamheden uit in zijn huis met zijn eigen handen. Evenzo bevat Sahih al-Bukhari een gedetailleerd verslag over de bouw van de Masjid al-Nabawi, de moskee van de profeet. Toen de kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op een stuk land tot rust kwam dat toebehoorde aan twee jonge jongens, zei hij: deze plek is geschikt voor ons. Hoewel de jongens niet bereid waren om betaling te accepteren, betaalde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen niettemin de prijs van het stuk grond. Toen daarna de bouw van de moskee begon, sloot hij zich aan bij de mensen en begon hij zelf stenen te dragen. En nam hij persoonlijk deel aan het werk dat nodig was voor de bouw van de moskee. Evenzo vertelt Hazrat Bara ibn Azib: op de dag van de slag van de gracht zag ik de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam aarde dragen, tot het punt dat het stof het haar op zijn borst bedekte. Hazrat Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu vertelt: op een ochtend bracht ik Abdullah ibn Abi Talha naar de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, opdat hij het pasgeboren kind met zijn gezegende hand wat honing mocht geven. Ik zag dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in zijn hand een instrument vasthield dat gebruikt wordt om dieren te brandmerken. Dat wil zeggen, een pasgeborene werd gebracht om hem honing te geven, terwijl de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bezig was met zijn werk. In zijn hand had hij een instrument waarmee merktekens op dieren werden gebrand, zodat ze konden worden geïdentificeerd. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam brandmerkte de kamelen die waren gereserveerd voor aalmoezen. Zijn gewoonte in alle zaken was dat wanneer er een gelegenheid was om een taak zelf te doen, deed hij dat in plaats van hulp in te roepen. In een overlevering vertelt Hazrat Abu Amama al-Bahli dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar ons toekwam terwijl hij op een staf leunde. Toen we hem zagen, stonden we op. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: doe dit niet, omdat de Perzen opstaan voor hun ouderen. We zeiden: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, bid tot Allah voor ons. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bad: o Allah, vergeef ons, wees ons genadig, wees tevreden met ons, aanvaard ons, laat ons het paradijs binnengaan, red ons van het vuur en breng al onze zaken in orde. De verteller zegt dat het leek alsof wij wensen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nog meer voor ons zou bidden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: heb ik niet alles voor jullie bijeengebracht? Wat betekent dat dit een zeer veelomvattend gebed was. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu zegt: de nederigheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zodanig dat bij zijn aankomst hij mensen ervan weerhield voor hem op te staan en zei: dit is de gewoonte van de Perzen. Ik ben geen koning. Integendeel, Allah de Almachtige heeft mij tot profeet gemaakt. Zo stelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam normen van nederigheid vast die nergens anders te vinden zijn. En het is juist dit voorbeeld
dat we moeten nastreven, zodat ook wij de nabijheid van Allah de Almachtige mogen ervaren. Terwijl hij ons vermaant in het licht van het voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zegt de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam: naar mijn mening is dit een uitstekende methode om zuiverheid te bereiken, en het is niet mogelijk om een betere methode te vinden, namelijk dat een persoon geen trots of arrogantie mag tonen in welke aangelegenheid dan ook, nog in kennis, nog in afkomst, nog in rijkdom. Wanneer Allah de Almachtige iemand het gezichtsvermogen schenkt, ziet hij dat elk licht dat hem uit deze duisternis kan bevrijden, alleen uit de hemel komt, en dat de mens altijd behoefte heeft aan hemelslicht. Zelfs het oog kan niets zien, totdat het licht van de zon dat uit de hemel komt verschijnt. Op dezelfde manier, het licht dat elke vorm van duisternis verwijdert, en in plaats daarvan het licht van gerechtigheid en zuiverheid voortbrengt, komt alleen uit de hemel. Ik zeg u in alle oprechtheid dat de gerechtigheid, het geloof, de aanbidding en zuiverheid van de mens allemaal uit de hemel komen, en dit hangt af van de genade van Allah de Almachtige. Als hij het wil, kan hij het vestigen, en als hij het wil, kan hij het wegnemen. Daarom is het ware inzicht dat de mens zichzelf moet beschouwen als gekruisigd en volkomen waardeloos, en zou ten val komend aan de drempel van het goddelijke, de genade van Allah de Almachtige met nederigheid en zachtmoedigheid moeten zoeken, en bidden om dat licht van inzicht dat de hartstochten van het zelf wegbrandt en in het innerlijk een licht en een kracht en vurigheid voor goede daden schept. Dan, als een persoon een deel van deze genade wordt geschonken en zijn hart wordt geopend en verlicht, moet hij daar niet arrogant of trots om worden. Integendeel, hij moet nog meer in nederigheid en zachtmoedigheid groeien, want hoe meer iemand zichzelf als niets beschouwt, hoe meer de manifestaties en het licht van Allah de Almachtige op hem zullen neerdalen, wat hem kracht zal schenken. Als iemand deze overtuiging heeft, dan wordt aangenomen dat door de genade van Allah de Almachtige zijn morele toestand voortreffelijk zal worden. Zichzelf als iets beschouwen in deze wereld is op zichzelf al arrogantie, en juist deze toestand ontwikkelt zich in een persoon. Vervolgens overvalt een dergelijke toestand hem, waardoor hij anderen vervloekt en hen verachtelijk acht. Vervolgens zegt de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verder: de mens die slechts een nederige schepping is, denkt dat hij immuun is voor de gevolgen van zijn daden. En als gevolg daarvan ontwikkelen zich trots en hoogmoed in hem. Zolang een mens zichzelf niet beschouwt als de meest ondergeschikte op de weg van Allah, kan hij geen verlossing bereiken. Kabir Bhagat Kabir, die een Soefi-dichter in India was, heeft de waarheid gesproken toen hij zei: het is mijn geluk dat ik geboren ben in een bescheiden gezin, want ik groet iedereen. Als ik in bevoorrechte omstandigheden was geboren, hoe zou ik dan God hebben gevonden? Dat wil zeggen, alle lof komt toe aan Allah de Almachtige, dat ik in een bescheiden gezin ben geboren. Was ik in een adellijke familie geboren, zou ik God niet hebben gevonden. Terwijl mensen trots zouden zijn op hun hogere kasten, Kabir, wiens familie stoffen weefde, dacht na over zijn eigen achtergrond en was dankbaar. Zo zou de mens op elk moment zichzelf moeten analyseren en nadenken over hoe onbeduidend hij is. Wat is zijn waarde? Elk mens, hoe adellijk zijn afkomst ook mogen zijn, als hij echt over zichzelf nadenkt, dan in het ene of andere opzicht, mits hij ogen heeft om te zien, zal hij zichzelf zeker gaan beschouwen als onbeduidend en waardeloos tegenover het hele universum. Totdat iemand een arme en hulpeloze oude vrouw met dezelfde moraal behandelt die hij toont, of zou moeten tonen aan een persoon van hoge rang en status, en totdat hij zichzelf beschermt tegen elke vorm van trots, arrogantie en hoogmoed, kan hij nooit en te nimmer binnengaan in het koninkrijk van de Almachtige God. Als iemand Allah de Almachtige wenst te bereiken, is nederigheid een absolute noodzaak. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen de ware realiteit van nederigheid te begrijpen, en om altijd het gezegende voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor ogen te houden. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر